Oké, de kindjes. Dat is al goed. En de drums gaan boem, badaraboem. En de trompet red, red, getet. En de bas gaat boem, die boem, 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 boem. En de trompet red, red, getet. Ik heb mijn feestneus opgezet. Boem, badaboem, red, red, getet. Ja, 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 ja. Iedereen beweegt zich. We gooien alle wapens in de strijd. Ik zie mijn oma dansen op de baan. Mijn voetje met Katje vraagt mijn liefje en hij trommelt maar. En ik heb mijn superklaar. En de trompet rijdt het getet. En de bas gaat boem die boem boem boem. Red het getet. Ik heb mijn feestneus opgezet. Boem badaboem. Ja! Red het getet. Hallo, Laura. Hallo. Hoe gaat het? Geweldig. Dan moet je wel even spannend. Ja. Nou, adem in, adem uit. We hebben geen haast. Heb je al eerder op het podium staan? Nooit. Nog nooit? Ik vind het wel geweldig. Echt waar. Ik amuseer me rot. Ja, nee, maar Ja. ik heb nog nooit op een podium gestaan. Het zanggedeelte was op het einde niet Ja, echt, nee, daar ben ik niet trots op. Maar absoluut niet. Het zijn ook moeilijke liedjes, hè? Ik vond het heel goed dat je het publiek impacte volledig. Iedereen ook. Keek, zelfs, Ja. Zeker als de tribune openging, je keek niet alleen naar ons, maar je pakte iedereen in. Ik word vrolijk van u. Oh, wauw. Christel, word jij er ook vrolijk van? Ja, je kwam op en je pakte inderdaad het publiek. Maar het ergerde mij toch een beetje dat je zang echt... Ja. was bijzaak, terwijl dat alles begint met een goed liedje en dat eigenlijk zingen in combinatie met dansen en enthousiast zijn toch wel zeer belangrijk zijn. Oké, laten we gewoon gaan stemmen. Ik wil je nog wel graag een keer zien, dus voor mij heb je een ja. Voor mij een nee. Karen? Ik zeg ja. Oké. 2 ja's, 1 nee. Gert? Ik ga op het enthousiasme van de kinderen voort. En voor mij is het ook, ondanks de net iets te beperkte zangkwaliteiten voor dit moment, dus daar kan je nog aan werken, een ja. Oefenen.